gaan verder met het zaaksdossier Damira. Oplichting en valsheid in geschrift ook in deze zaak. Arends is immers niet de enige die via lege vennootschappen en aandelenoverdracht veel geld weet te verdienen aan de handel in erfpachten. Ook andere betrokkenen in de naaste kring van Sievinger lukt het om flinke winsten te maken. Zo dus de zaaksdossier Damira. Echtpaar Núñez en Werleman. Werleman was adviseur van Sievinger toen hij minister was en Mansour ook een bekende van Sievinger. Hoe gaat deze zaak in zijn werk? Middels een formulier van de DIP is door Núñez namens Damira op 10 december 2014 een aanvraag voor een terrein voor de grootte van 3000 vierkante meter bij Eagle Beach ingediend. Ook is er een soortgelijk formulier rechtstreeks bij de minister ingediend. Werleman heeft daarover bij de Landsrecherche verklaard dat hij deze aanvraag zelf bij het bureau van de minister heeft ingediend. Het formulier heeft de stempel van binnenkomst bij het bureau van de minister op 12 december 2014. En op dezelfde dag komt er een akkoord van Sievinger op het stuk te staan. Dat is alweer opmerkelijk, want nergens blijkt dat deze aanvraagformulieren de stukken zitten of omschrijvingen over wat aanvragers nou precies van plan zijn met de aanvraag en wat zij willen ontwikkelen. Aan de voorwaarden van het beleid van de DIP wordt dus niet voldaan. Núñez weet niet of er stukken zijn ingediend en verwijst voor de afhandeling van deze hele zaak naar haar man. Werleman verklaart op zijn beurt dat hij aanneemt dat de benodigde stukken zijn ingediend. Anders zou het proces niet in werking zijn gezet. Dat klinkt logisch, maar nergens blijkt dat de stukken ook daadwerkelijk zijn ingediend. En toch is er een proces in werking gezet. En ook al moeten we, als we de verdachte volgen, niet zo zwaar tillen aan deze eerste voorwaarden voor het verkrijgen van de optie, dan blijft het opmerkelijk dat deze aanvraag wel in behandeling wordt genomen en de andere niet. Volgens Abad weer omdat de goedkeuring van Sievinger erop stond. Hetgeen een instructie voor hem inhield waarmee hij aan de slag moest gaan. Abad heeft daarbij ter zitting aangegeven dat de aanvragen die van Sievinger kwamen meteen in behandeling werden genomen. Met andere woorden, het heeft dus wel degelijk zin om via de minister te gaan. En dan wordt het ook makkelijker als je tenslotte adviseur van de minister bent. De aanvraag wordt gedaan namens de vennootschap Damira. Werleman en Núñez zijn op dat moment de aandeelhouders van deze vennootschap. Uit onderzoek blijkt dat de vennootschap Damira voor deze aanvraag in het bezit is geweest van een appartementencomplex. Dit appartementencomplex was reeds verkocht door Núñez en Werleman toen zij deze aanvraag indienden. De vennootschap had na de verkoop van het appartementencomplex dan ook geen activiteiten meer. De opbrengst uit de verkoop wilde zij, volgens de verklaring van Werleman, gebruiken voor een nieuw project dat zij wilde starten. De opbrengst alleen zou echter niet genoeg zijn om een project te kunnen ontwikkelen. Daarvoor hadden zij investeerders nodig. Maar ook leek hier weer wat verwarring te zijn over het verschil tussen het zoeken naar investeerders en het zoeken naar kopers van de aandelen. Want dat Werleman en Núñez naar investeerders hebben gezocht, blijkt nergens uit. Dat zij naar kopers hebben gezocht, blijkt wel. En deze zoektocht zouden zij ook tegen Mansour aangelopen zijn, die het terrein naast hen had. Mansour was namens Lissner, had namelijk bij brief van 27 februari 2015 een optie voor een erfpacht aangevraagd voor een perceel op Eagle Beach. Door Mansour is verklaard dat hij een aanvraag via de DIP heeft gedaan, maar ook een bij de minister heeft ingediend. Lissner is een vennootschap die door Mansour jaren daarvoor samen met zijn ex-partner is opgericht, maar heeft op dat moment van de aanvraag geen activiteiten. In zijn aanvraag vraagt hij om een terrein bij Eagle Beach van 5000 vierkante meter voor een 5-plus-story condominium building. Op zich al bijzonder, omdat een gebouw van meer dan 5 verdiepingen op die locatie al snel een probleem vormt, omdat dat in strijd zou zijn met het geldende ruimtelijk ontwikkelingsplan, ROP. Overigens is ook niet gebleken dat aan de voorwaarden voor het verkrijgen van een optie is voldaan. Of dat dat in de 30 daaropvolgende dagen, zoals het in het beleid staat, alsnog gebeurt. Desondanks krijgt de aanvraag de goedkeuring van Sievinger en wordt het proces door Abad weer in gang gezet. Op de brieven komt zelfs weer spoed te staan.
Waarom? Daar willen de verdachten niet al te veel over kwijt. Maar de vaart blijft erin. En met de behandeling nemen van deze aanvraag wordt er op dezelfde dag, 7 april 2015, door Sievinger MB verstrekt aan Damira, kavel KV1 en KV2, totale grootte zo'n 4500 vierkante meter, veel meer dan gevraagd dan de 3000 door Damira. En op dezelfde dag dus ook aan Lissner voor KV3, 4250, minder dan door Mansour gevraagd. De percelen zijn naast elkaar gelegen. De MB's kunnen, de ministeriële beschikkingen, kunnen dan nog niet feitelijk in handen zijn van de betrokkenen, omdat zij de leges en dergelijke nog moeten betalen. Dat wordt door Damira in juni gedaan en door Lissner zelf pas in november van dat jaar, 2015. Laatste, weer ver buiten de betalingstermijn van 30 dagen, waardoor volgens de optie, volgens het beleid van de DIP, al had moeten vervallen. Maar dat gebeurt niet. Sterker nog, Abad verklaart zelfs dat hij achter de betaling van Mansour heeft aangebeld naar Werleman, zodat de betaling alsnog op tijd in orde zou zijn. Werleman, Núñez en Mansour gaan na melding dat zij een optie krijgen op enig moment samen verder. Over hoe zij met elkaar in contact komen verschillen de verklaringen. Waar Mansour, Núñez en Werleman wel met elkaar over op één lijn liggen, is dat zij de indruk willen wekken bezig te zijn met het ontwikkelen van een project en het zoeken naar investeerders in hun project. Echter wordt dat verder nergens mee onderbouwd en daar blijkt niets van. Enige vorm of uitleg over dat project is niet gegeven. Tot op de dag van vandaag niet. Dus geen bouwtekening, geen schets, geen plan, geen financiering. Ook niet iets waar zij mee bezig zouden zijn nadat zij de optie hebben verkregen. Het blijkt uit nergens. Hoe zoek je dan investeerders in een project? Maar dit is allemaal niet zo vreemd, want Mansour, Werleman en Núñez zoeken ook helemaal geen investeerders voor hun project. Ze zoeken kopers voor hun aandelen. Dat blijkt ook uit de verklaring van Martínez Henríquez van Spatio Makelaars. Zij verklaart dat Werleman bij haar kwam om een terrein te verkopen. Verkopen dus, en niet investeren. Werleman had haar gevraagd om hen te laten weten als zij een klant voor hem had. Zij was een paar maanden later met Donadi in contact gekomen en had de twee bij elkaar gebracht. Uit dit tijdsverloop is af te leiden dat Werleman na verkrijging van zijn optie al gelijk is gaan zoeken naar kopers in plaats van investeerders. Donadi komt in beeld als koper. Hij had Martínez Henríquez aangegeven dat hij een terrein zocht om een project te ontwikkelen. Zij herinnerde zich toen dat Werleman een terrein had en Werleman had wel gezegd dat het alleen nog om een optie ging. Martínez Henríquez was niet zo in het optieverhaal thuis en verwees naar de advocaten. En ook Donadi bevestigt deze gang van zaken. Ook hij wist niet hoe het werkte met opties en erfpacht, maar Werleman heeft hem dat uitgelegd. Donadi legt daar een uitgebreide verklaring over af, waar ik een stukje van aan u wil voorhouden. Donadi verklaart dat hij via Spatio in contact kwam met Werleman. Ze hadden een eerste meeting met Werleman en in deze meeting gaf Werleman aan dat hij een bedrijf had met een optie voor 2 kavels. Donadi had toen gezegd dat de afmetingen van die kavels niet genoeg waren. Toen werd door Werleman benoemd dat de kavel ernaast ook beschikbaar was. Deze kavel was van Mansour. Hetgeen ook Martínez Henríquez bevestigt dat het Werleman die kwam met de naam van Mansour. Donadi begreep eruit dat Werleman daarvoor ook al contact had gehad met Mansour. En Werleman noemde vervolgens de prijs van 3,5 miljoen voor de 3 kavels. Dus voor de aandelen van Lissner en voor die aandelen van Damira samen. Het was dus Werleman die ermee kwam en niet Donadi, zoals Werleman op ons de zitting wil doen laten geloven. Op die 3,5 miljoen hebben zij de handen geschud. Daarna zijn ze gelijk naar de advocaat Kroes gegaan om alles te bespreken. En 1 dag later, op 26 juli 2015, zijn een tweetal letter of intents gemaakt tussen Lissner en Donadi voor de aandelenoverdracht in Lissner en tussen Damira, Werleman en Núñez voor de aandelenoverdracht in Damira. 26 juli, een dag later, staat dat op papier. In de verklaringen van Donadi en Martínez
Henriques wordt bevestigd dat het Mansour, Núñez en Welleman altijd te doen is geweest om kopers voor de aandelen te vinden en niet om het zoeken van investeerders om een gezamenlijk project op te trekken. Ze hebben geen enkele inzet gepleegd om na de ontvangst van de optie ook maar enig begin te maken met het vormgeven of gestalte geven aan de projecten die zij zogenaamd zouden gaan ontwikkelen. Terwijl ze tegen de tijd van de verkoop van de aandelen al maanden wisten van de optie en in beginsel ook maar 6 maanden hadden om aan de voorwaarden te voldoen voor een erfpacht. Maar ze waren niet begonnen. Wat ze wel hebben gedaan is rondvraag gedaan bij makelaars en vrienden over de verkoop van hun terreinen. En in die periode, na het afsluiten van de letters of intent, zijn Welleman, Núñez en Mansour bezig om de kavels bij elkaar te krijgen, zodat Donadi een project kan ontwikkelen, omdat hij dat graag wil. Daartoe wordt namens de vennootschappen door Núñez en Mansour een brief aan Sievinger gestuurd met het verzoek om de verkregen 2 ministeriële beschikkingen te synchroniseren tot 1 ministeriële beschikking. In de brief schrijven zij valselijk dat zij graag een project willen ontwikkelen en verzoeken daarom tot synchronisatie. Maar u weet, het zijn niet Núñez en Welleman die tezamen een project willen ontwikkelen, maar Donadi die het project gaat ontwikkelen. Dat weten Núñez en Mansour ook, maar toch zetten zij iets anders op papier. Dus ze blijven zich voordoen als iets anders. Valsheid in geschrift dus. Ook verzoeken zij om toestemming van uitbreiding van de bouwlagen tot maximaal 6. Iets wat niet kan op grond van het ruimtelijk ontwikkelingsplan. Welleman zegt op zitting dat dit op verzoek van Donadi was, maar Donadi zegt daar wat anders over in zijn verklaring. Hij geeft aan dat hij er pas bij de notaris achter kwam dat hij tot 7 bouwlagen mocht gaan. Dat blijkt overigens ook uit de stukken die hij overlegt in zijn plannen, waar het gaat om een complex van 5 lagen. Het verzoek kwam dus helemaal niet van Donadi. Maar ondanks dat het verzoek in strijd is met het ruimtelijk ontwikkelingsplan, zet Sievinger nog dezelfde dag zijn akkoord op deze brief. Voor deze aanvraag is het kennelijk geen probleem voor Sievinger dat er in strijd met het ROP wordt gehandeld. In september 2015 komt er dan een vervolgverzoek, ondertekend door Núñez en Mansour en gericht aan Sievinger en Abad. Dat is het verzoek om 1 MB te maken, zodat er 1 project ontwikkeld kan worden op de 3 kavels. Ook hier zijn het niet Núñez en Mansour die je willen ontwikkelen en daarom wederom in strijd met de waarheid wat op papier zetten. En willen voordoen dat zij het project zelf gaan ontwikkelen. Donadi wordt nergens genoemd, die al lang in beeld is. Wederom een vals geschrift. Er wordt bovendien verwezen naar de toestemming die Sievinger zou hebben gegeven. Kennelijk zijn Mansour en Núñez op de hoogte van die handtekening die Sievinger op het eerdere verzoek heeft gezet. Hoe zij dat weten, lijkt immers een intern stuk, is onduidelijk. Zonder te vragen om een deugdelijke weergave van het te ontwikkelen project, wat de achtergrond is van de wijzigingen en de verzoeken, of dat het binnen het beleid past, hoe het er verder gaat, zet Sievinger zijn handtekening voor akkoord op dezelfde dag. Er worden geen vragen gesteld. De verzoeken worden door Abad in behandeling genomen. Hij stelt wel vragen en geeft ter zitting aan dat hij telefonisch nog contact heeft gehad met Welleman over wat precies de bedoeling was. Dat is iets nieuws, want dat je ook telefonisch kunt toelichten wat je plannen zijn met het terrein, is niet iets wat terug te vinden is in het beleid van de DIP. Laat staan dat je nog door de DIP achteraan gebeld wordt over wat je plan is. Service, maar het staat wel in schril contrast met de wachtenden bij de DIP die nooit wat te horen krijgen op hun aanvraag. Laat staan gebeld worden. En dat er helemaal niks ligt, los van het telefoongesprek wat er zou zijn geweest, klemt des te meer nu het hier gaat om een groot project op een toplocatie op Aruba. Dan zou je toch mogen verwachten dat kritisch naar aanvragers wordt gekeken en of zij niet wellicht aan het speculeren zijn met gronden. Want zoals gezegd, dat speculeren met erfpachtterreinen vinden Abad en Sievinger allebei afkeurenswaardig, hebben zij laten weten op zitting. Althans, ze zeggen dat zij dat vinden. Want als het gaat om vrienden en bekenden, dan lijken de regels toch allemaal wat minder streng te zijn. En het beeld van de voorkeursbehandeling voor de adviseur van het bureau van de minister of andere bekenden van de partij blijft toch maar weer oppoppen.
En het is in deze niet alleen het beleid van de DIP dat door de eisen-aanvragers opzij wordt gezet, ook de regels van het ROP worden dus terzijde verschoven. Dat wil zeggen, het ROP wordt inmiddels een beleidsnota aangepast. Ten tijde van het verzoek tot toestemming tot verhoging van de bouwlagen vormt het geldende ROP immers nog wel een obstakel om tot één ministeriële beschikking te komen voor de plannen die er liggen. De gevraagde bouwplanlagen passen niet binnen het geldende ROP. Maar dat obstakel wordt door Abbad weggenomen in een beleidsnota die hij in oktober 2015 aan Sievinger stuurt, waarin de verhoging van de bouwlagen en de uitbreiding van de bebouwingsdichtheid met ingang van 1 november wordt aangepast. En hoewel een beleidsnota de dan geldende regelgeving van de landsverordening en het ROP eigenlijk niet opzij kunnen zetten, wordt door Sievinger de dag van ontvangst nog akkoord gegeven en wordt door Abbad meteen gehandeld. Abbad heeft namelijk op 17 november een nieuw concept ministeriële beschikking aan Sievinger gestuurd, waarbij hij in de begeleidende brief positief adviseert tot het uitbrengen van 1 nieuwe ministeriële beschikking aan Damira. Daarbij geeft hij in de brief aan dat hij rekening heeft gehouden met de nieuwe beleidsnota en dat er dus maximaal 7 bouwlagen mogen komen. Wel zo fijn dat dat kan, niet direct voor Donadi, want die wist niet dat hij tot 7 bouwlagen mocht gaan. Hij had dat plan niet, hij had een plan voor 5 bouwlagen. Maar de grondwaarde steeg wel door de aanpassing van deze beleidsnota aanzienlijk, wat ook geschreven wordt, waarmee de prijs van de aandelen misschien ook wat beter tot zijn recht kwam. Nadat de ministeriële beschikking is uitgebracht met een optie voor de 3 kavels bij elkaar, kan begonnen worden met het traject om aan de voorwaarden van de erfpacht te gaan voldoen. Echter niet door Núñez, Werleman en Mansour gebeurt dit. Het is hier ook Donadi die alle kosten betaalt verbonden aan de procedure tot verkrijging van een optie. En het is Donadi die alle voorwaarden moet vervullen. Dus het aanleveren van de plannen, de studies, de rapportages, de documenten, de financiering, alles. Hij is degene die het project aan het ontwikkelen is. En dat blijkt ook uit de plannen die ter onderbouwing van het project worden gestuurd. Deze zijn afkomstig van de Donaka-groep van Donadi. Maar door Abbad en Sievinger wordt daar verder geen vragen over gesteld. Het enige wat door Werleman, Núñez en Mansour nog wordt gedaan is verzoeken indienen voor de benodigde verlenging van de optietermijnen. Daarmee wederom valselijk de indruk wekkend dat zij nog immer bezig zijn met het zelfontwikkelen van de terreinen. Maar in werkelijkheid hebben zij in de tussentijd al een overeenkomst zelfs tot aandelenoverdracht gesloten met Donani. Maar voor de buitenwereld moet het echter nog steeds de schijn worden gewekt dat Núñez, Werleman en Mansour bezig zijn met het ontwikkelen van de terreinen. Anders zou het immers wel heel erg op speculeren met terreinen gaan lijken. Ook zij zijn degene met de korte lijn met Abbad en Sievinger, Núñez, Werleman en Mansour. Donadi heeft dat niet. En gebleken is wel dat het dan lastiger wordt, zo niet onmogelijk, om zaken te regelen. En daarom zijn Werleman, Núñez en Mansour die de brieven blijven sturen. In november 2016 wordt aan alle voorwaarden voor de erfpachtverlening voldaan. Een dag voordat de akte voor de vestiging van de erfpacht bij de notaris wordt gepasseerd, wordt aan Sievinger een verzoek om toestemming tot aandelenoverdracht van Damira gericht. En zelfs in deze brief wil Núñez nog de indruk wekken dat de nieuwe partners willen participeren. Maar er is geen sprake van participeren. Na de aandelenoverdracht zal Núñez, nog Werleman, nog Mansour participeren in de projecten. Dat deden zij daarvoor al niet echt, maar daarna al zeker niet meer. Alle aandelen gaan immers over. De enige participatie die er van hun kant was, waren de contacten met de overheid, zodat alles vlotjes bleef verlopen. En ook hier zet Sievinger dezelfde dag nog akkoord onder de aandelenoverdracht. Geen vragen, niets. En na het passeren van de akte worden de aandelen overgedragen. Núñez, Werleman en Mansour zijn tezamen $3,5 miljoen rijker. Ik heb hier bij de casus Relenat het juridisch kader en het feitelijk kader voor de oplichting en de valsheid in geschrift voorgehouden. Ook op dit zaaksdossier Damira en op deze verdachte kan dit kader worden toegepast en geschetst. Uit het voorgaande is af te leiden
dat bij de verdachte sprake was van een samenweefsel van verdichtsels en listige kunstgrepen. De verdachten namen daarnaast een betrouwbare hoedanigheid van een betrouwbare minister of overheidsdienaar of projectontwikkelaar aan, die vanuit hun contacten met de overheid leidden tot een voorkeursbehandeling van Núñez, Werlemans en Mansour, waarbij het land bewogen werd tot afgifte van een optie en een erfpacht aan deze laatstgenoemden. Op deze manier konden zij in korte tijd flinke winst maken met de verkoop van hun aandelen, zonder ooit de intentie hebben gehad om zelf te ontwikkelen. Ze schroomden daarbij niet om valse geschriften in te dienen en de buitenwereld te laten geloven dat alles netjes is verlopen. Voor de overheidsambtenaren maken deze handelingen in het zaakdossier dat ze zich tevens schuldig hebben gemaakt aan andere feiten als ambtsmisbruik en omkoping. Deze strafbare feiten zijn ook terug te vinden in andere zaaksdossiers. Daar zal nu verder op in gaan worden gegaan door mijn collega. Misschien eerst een korte voorstel voor de verdere planning. Als we nu een korte pauze van 5 minuten. Dan hebben we na hoofdstuk 7, zijn we op de helft, nog een pauze. En dan de laatste schorsing voordat we overkomen bij de strafmaten. Is dat voor u akkoord? Ja, wat mij betreft mag ik nu wel beginnen. Oké. Kijk ook naar de tolk, als het voor tolken ook akkoord is. Ja, we zijn pas een half uurtje bezig. Dus. Dat is al een half uur, wat u wilt. Dank u wel. We zullen doorgaan met het hoofdstuk 7. Het gaat over de passieve omkoping van verdachte Zevinger. Edelachtbaren, zoals het publieke ambt zelf is passieve ambtelijke omkoping niet voor iedereen weggelegd. Enkel ambtenaren kunnen zich schuldig maken aan passieve ambtelijke omkoping. En ondanks dat er eigenlijk geen definitie is voor ambtenaar, is bepalend of er sprake van is of die persoon een overheidstaak uitoefent. En ik citeer: iemand die door het openbaar gezag is aangesteld tot een openbare betrekking om een deel van de taak van de staat of zijn organen te verrichten. Dat is een ambtenaar. Een minister is evident zo'n ambtenaar. En het wordt misschien ten overvloede ook onderschreven in de wetsartikelen zelf. Want in het tweede lid van de artikelen boek 2, 350 en 351 staat immers vermeld dat de maximaal op te leggen gevangenisstraf voor 2 jaar wordt verhoogd, zelfs naar 8 jaar dus in totaal, als de ambtelijke omkoping wordt gedaan door een minister. Abat en Evi zijn ook aan te merken als ambtenaar. Dit onderschrijven zij zelf ook op zitting. Eerst een kort kader. In de artikelen wordt ook geschreven over de verschillende vormen van passieve omkoping. Voor strafbaarheid op grond van het laatstgenoemde artikel, dat is het nieuwe wetboek 351, is immers vereist dat de ambtenaar de gift vroeg of aannam, terwijl hij redelijk wist of moest vermoeden dat deze hem werd gedaan om hem te bewegen iets te doen in strijd met zijn plicht. Het eerste artikel geldt dat niet. Beide varianten zijn opgenomen in de telastenlegging. En in de praktijk en jurisprudentie lijkt het onderscheid echter een wat tandeloze discussie te zijn geworden. Dit nu het onderscheid tussen handelen in strijd met de ambtsplicht en het handelen al dan niet strijdig met de plicht is verwaterd. Of beter gezegd, het latere artikel in strijd overschaduwt die diensttegenhanger waarbij geen handelen in strijd met dienstplicht wordt aangenomen. Waarom? Er is namelijk geen situatie voor te stellen waar een ambtenaar zich laat omkopen en daarmee niet per definitie handelt in strijd met dienstplicht. Het onderscheid heeft dus weinig betekenis. Want in de rechtspraak weert en wordt inmiddels vrij snel aangenomen dat sprake is van strijd met de ambtsplicht. Waar in de rechtspraak afhankelijk de eis werd gesteld dat de beoogde ambtelijke tegenprestatie, dus in dit geval het uitgeven van erfpachtterreinen, op zichzelf ongeoorloofd of onrechtmatig was, kwam een latere uitspraak al veel meer de nadruk te liggen op, en ik citeer, op de invloed van de gift of belofte op het ambtelijk handelen, bijvoorbeeld door het verkrijgen van een voorkeursbehandeling. Want een ambtenaar hoort nu eenmaal eerlijk, integer en neutraal te werk te gaan. En mag aan anderen niet een voorkeurspositie toekennen. Dus de ongeoorloofde tegenprestatie. Doet hij dat wel, dan schendt hij daarmee zijn ambtsplicht. Min of meer in de recente uitspraak van de Hoge Raad is deze lijn bevestigd. Het gaat om de Rotterdamse havenzaak. Ook door het gemeenschappelijk hof hier in Curaçao in het Caribisch gebied in de zogenaamde Sherry-zaak.
Wij zullen in ons register hier ook niet uitgebreid bij stilstaan, maar we nemen voor alle ambtenaren die er terecht staan voor ambtelijke omkoping aan dat er handelt in strijd met dienstplicht. Dan lopen we eigenlijk min of meer het wetsartikel af. Niet ter discussie zal staan dat de overdracht van geldbedragen, waaronder donaties, betalingen van verbouwingen aan een woning, kwalificeren als een gift in de zin van die betreffende wetsartikelen. Van zo'n gift is immers sprake als er aan de ambtenaar iets wordt overhandigd wat voor hem van waarde is. Dat geldt ook voor goederen die middelijk, dus dat is niet rechtstreeks, aan hem ter beschikking worden gesteld. Bijvoorbeeld, vrij specifiek, donaties aan een stichting waartoe de ambtenaar uiteindelijk belanghebbende is. Zeker in het geval waarin de betreffende ambtenaar uit deze stichtingen onttrekkingen doet voor persoonlijke uitgaven, waarover later meer. Uit het strafdossier Avestrus valt duidelijk op te maken dat er sprake is van het aannemen van giften. Maar ook is er op diverse momenten door Sevinger om giften gevraagd. Gesteld kan dus worden dat Sevinger zowel giften vroeg als aannam in de zin van de wetsartikelen. Wat betreft de gift. De gift hoeft niet van substantiële waarde te zijn of zich te verhouden tot tegenprestatie. Ook een hele kleine, absoluut of relatief, geringe gift kan al voldoende zijn. Dus geen wederkerigheid is vereist. Zeker in de publieke arena van de ambtenaar, en helemaal minister, is het ook best logisch. De gemeenschap, hier het land, wat door hem wordt vertegenwoordigd, wordt hierbij namelijk al heel snel geschaad. Materieel of immaterieel. Want zelfs het aannemen van een minimale gift kan grote schade aanbrengen op de integriteit van de gehele overheid. En dit geldt in iedere cultuur en ook in iedere samenleving. Persoonlijke bevooroordeling van een ambtenaar is daarbij ook niet vereist. De giften moeten van waarde zijn voor de betrokken ambtenaar. Dat is breder dan persoonlijke bevooroordeling van de ambtenaar. Als eerder gezegd, donaties aan politieke partijen of campagnes vallen hier specifiek onder. Van weten is sprake als ambtenaar begreep of moet hebben begrepen dat de gift hem met dat doel ook werd gedaan. Voorwaardelijke opzet is daarbij ook voldoende. En dat is ook wat ons betreft een belangrijke constatering. Wanneer er sprake is van een aanname van een gift, is de vraag of de ambtenaar bewust was van het karakter van deze gift. Hij wist, of redelijkerwijs vermoedde, dat deze gift hem werd gedaan om hem als ambtenaar iets te laten doen of na te laten. Redelijkerwijs vermoeden is dus wat genuanceerder. Bedoeld wordt gevallen waarin ambtenaar, en ik citeer, verwijtbaar of wellicht gefingeerde naïviteit is aan te rekenen. Daarbij zal in de regel ook de grote maatschappelijke verantwoordelijke functie, dat heet de garantstelling, van een ambtenaar van belang zijn. De rechtbank omschrijft het als volgt. En ik benadruk, de omschrijving van de rechtbank gaat om een gewone, tussen haakjes, ambtenaar en niet een specifiek gekozen minister. Aan zijn maatschappelijke functie is immers een zwaardere verantwoordelijkheid verbonden. Aan een ambtenaar kunnen onder omstandigheden hogere zorgvuldigheidseisen worden gesteld dan aan een gewone burger. De normale, goede, behoorlijke ambtenaar is daar het referentiepunt bij. Als de omstandigheden al dus zijn dat de ambtenaar bij enig nadenken kan vermoeden dat de gift gedaan wordt met het doel hem tot een bepaalde tegenprestatie te bewegen, dan mag hij die gift niet zomaar aannemen zonder vragen te stellen. Vragen over de strekking van de gift. En deze onderzoeksplicht geldt ook voor het aannemen van giften in de zin van donaties voor campagne. Helemaal als de ambtenaar, ter verduidelijking de minister, een plek vervult waar hij kwetsbaar is voor omkoping. In onderzoek Avestrus gaat het om giften van partijen, personen, vennootschappen, die activiteiten ontplooien in de vastgoedsector. Giften aan de minister, die er verantwoordelijk is voor de uitgifte van erfpachtterreinen waarop vastgoedprojecten ontwikkeld kunnen worden. Daarbij is het ook noodzakelijk dat de ambtenaar een vooruitziende blik had waardoor deze gift bedoeld was. Wist of vermoedde de ambtenaar dat de gift hem werd gedaan ten einde hem te bewegen om iets te doen of na te laten. En daarbij, vanuit het oogpunt van de ambtenaar, de daadwerkelijke intentie
van de schenkende partij is niet relevant. De ambtenaar kan namelijk niet in het hoofd van de gever kijken. Zelfs niet in de gevallen waarin hij op zeer vriendschappelijke voet staat met deze persoon. Het gaat om het kennelijke doel, de uiterlijke strekking van de gift. Hoe ziet deze eruit voor de personen die gift zien? De rechtspraak geeft nadrukkelijk aan dat de ambtenaar des te oplettender moet zijn indien er sprake is van een bestaande relatie tussen de gever en de ontvanger. De gever kan immers de neiging hebben om de ambtenaar te willen te zijn, te vriend te houden. Om de bestaande relatie die hij heeft met de ambtenaar vanuit zakelijk belang te onderhouden. Ook indien de ambtenaar uitsluitend de persoonlijke relatie een belang vindt. De liefde hoeft wat dat betreft dus niet wederzijds te zijn. Wat is dan de kern om te bepalen of een giftomkoping is? Het gaat om 3 punten. 1. De omvang en de aard van de gift. 2. Het moment waarop de giften zijn gedaan. En 3, alsmede, de voor de verdachte ambtenaar kenbare bedoeling van de gever. Dit zijn de doorslaggevende factoren om te bepalen of er opzet is aan de zijde van de ambtenaar. In dit kader hoeft ook geen sprake te zijn van een concretelijke tegenprestatie door de ambtenaar. De gullegever hoeft geen concreet doel voor te ogen te hebben. Het opbouwen, het onderhouden van een voorkeursrelatie valt ook binnen het reikwijdte van de artikelen. Dan een wat algemeen opmerking over een aantal giften. Door verschillende verdachten is ervoor gekozen om donaties giften te doen vanuit rechtspersoon dan bedrijven. Het zijn rechtspersonen waar zij eigenaar van zijn. In het strafrecht worden rechtspersonen als zelfstandige dragers van rechten en plichten gezien. Maar belang van een rechtspersoon is niet zonder meer tegelijk te stellen aan die van een natuurlijke persoon. Ook als het gaat om giften en donaties. Om verwarring te voorkomen en voor zover relevant. Het Openbaar Ministerie stelt zich op het standpunt dat de giften, de donaties, als daden dan wel handelingen zijn toe te rekenen aan de natuurlijke personen hier aanwezig. Het onderstaande vermelden wij enkel en alleen voor de passieve omkoper hier Sevinger. Hoe voor hem deze giften naar uiterlijke strekking gezien moesten worden. En wij zullen u geen uitputtende uiteenzetting geven van het vennootschapsrecht. Maar zonder getwijfel kan gesteld worden dat alle handelingen gedaan namens rechtspersonen moeten voldoen aan het statutaire doel van een vennootschap. En breder het vennootschappelijk belang van deze vennootschap. En dit laatste ziet hoofdzakelijk op een duurzame waardeontwikkeling van een vennootschap, dus voor de aandeelhouders, als andere belanghebbenden die zijn betrokken bij deze vennootschap. Pristine Estates, Milero Investment NV en de Merlin Group NV, de laatste 2 zijn vennootschappen toe te rekenen aan verdachte Harms, zijn vennootschappen die zich bezighouden met het commerciële vastgoed, waaronder hotels. In principe moet dus iedere betaling die wordt verricht door deze vennootschappen voldoen en zien op dit belang. Vennootschappen hebben in dat kader ook geen politieke idealen. In deze context stellen wij de vraag die Sevinger zich ook had moeten stellen. Waarom zouden zulke vennootschappen, Pristine Estates, Milero Investments en de Merlin Group, dan dergelijke substantiële giften doen aan een politicus? Aan de minister die zich bezighoudt met de uitgifte en aanpassingen van erfpachtterreinen? Precies het gebied waarop die vennootschappen activiteit ontwikkelen? Of misschien zelfs concreter. Waarom zouden deze bedrijven zulke substantiële donaties doen aan de minister, niet de politieke partij, terwijl deze bedrijven op precies datzelfde moment aan het onderhandelen zijn met deze minister over de uitgifte of wijziging van erfpachtterreinen? Welk belang dient zo'n donatie? Of welk doel dient zo'n donatie? En de vraag stellen is hem ook al een beetje beantwoorden. Zeker gezien gekeken moet worden naar de uiterlijke kenmerken en niet de daadwerkelijk subjectieve bedoelingen van de vennootschappen. Voor een buitenstaander en zeker een minister moet dit, en dat zijn nogmaals de kennelijke intenties, gezien de uiterlijke strekking duidelijk zijn. Het enige belang waar wij als Openbaar Ministerie op kunnen komen is het belang van het aantrekken en het verbeteren van de relatie met de minister. Met als doel de onderhandelingen met die minister te verbeteren.
En dat giften zijn gedaan om mogelijk andere redenen via de vennootschappen, fiscale, doet hij uiteraard niks aan af. Als eerder gezegd vinden wij het geheel onaannemelijk dat Sievinger niet op de hoogte was welke personen en partijen achter de giften en donaties zaten. Ook aan zijn, de woorden van Sievinger gisteren, stichting FCB. Let wel, de giften van personen waarvan Sievinger zelf zegt dat hij daarmee al jarenlang een relatie heeft. Daarbij geldt ook nog dat er giften zijn gedaan door verschillende vennootschappen. Nota bene dus de vennootschappen die op een later moment de erfvalrechten hebben aangevraagd bij het bureau van de minister. Dit maakt de opmerking van Sievinger dat hij niet wist wie achter de vennootschappen zat, naast dus ongeloofwaardig niet zo relevant. Waarom? Dit waren dezelfde vennootschappen als hij later op zijn bureau kreeg. Maar er zijn ook getuigen die kunnen verklaren hoe de giften en donaties in de praktijk liepen. Avery en Pimenta verklaren allebei hetzelfde over. Donaties verliepen rechtstreeks via Sievinger of zijn secretaresse. Bijzonder is dan weer dat zijn secretaresse zegt dat zij niet bekend was met enige donaties door deze bedrijven aan de stichting. De bal lijkt dus wat betreft de donaties, zoals die van Pristine en de diverse bedrijven behorende bij Harms, toch echt bij Sievinger tot stilstand te komen. Dan begin ik met de giften die concreet zijn gedaan in de zaak tussen Dichan en Elenat, of wie zijn toe te rekenen aan verdachte Arends. Voor deze giften is de verklaringen van getuige Roga cruciaal. Roga heeft een aantal jaren gewerkt voor Arends, min of meer als een soort personal assistant. Getuige Roga legt in september 2020 diverse verklaringen af bij de Landrecherche. In augustus van dit jaar, enkele maanden terug, wordt Roga gehoord door de rechtercommissaris op verzoek van diverse advocaten. Advocaten die overigens zelf niet de moeite hebben genomen om naar dit verhoor toe te komen. En Roga verklaart heel duidelijk. Zij heeft op 21 januari 2016 in opdracht van Arends een grote envelop gevuld met contant geld gebracht naar de woning van Sievinger om te overhandigen aan zijn vrouw. De envelop met geld had volgens getuige Roga betrekking op de verkoop van terreinen. Zoals Roga verklaart voor het Fiesta di Terreno. Er was enkele geleden op zitting discussie over deze fysieke envelop. Een envelop werd op zitting met een nodig gevoel voor drama aan u voorgehouden. Dit om aan te tonen dat in zo'n envelop nooit zoveel geld past. Roga zegt over de envelop het volgende. Die envelop was echt dik gevouwen. Dikker dan een hamburger. Die envelop was lichtbruin en gevouwen. Je moet rekening houden dat een stapel geld een soort etui vormt wanneer je het in de envelop doet. Als je dat in een envelop zet en vouwt, wordt het wat dikker. De envelop was ook met elastiekjes omwikkeld. Eerder verklaart Roga dat andere personen ook voor Arends geld wegbrachten. En dit ging in grote, geelkleurige enveloppen waarin je files kunt stoppen. Hoe de verdediging er dan bij komt, waar het gaat om een kleine envelop, waar het geld nooit in zou passen, kunnen wij dan ook niet helemaal volgen. Want bij de rechtercommissaris bevestigt getuige Roga haar verhaal ook. Zij geeft daar ook duidelijk aan hoe zij weet dat het daadwerkelijk geld in die envelop zat. Ik citeer, Roga zegt: ik zag die ochtend dat mevrouw Arends geld aan het tellen was. En zij heeft toen aan mij gevraagd het geld dus, te brengen naar het adres van Sievinger. Ik wist dus dat ik met geld op pad ging. En zij zegt, ik heb geen enkele twijfel dat het wat anders zou zijn dan geld. Belangrijk is, het hoeft natuurlijk niet zo te zijn dat het geldbedrag afkomstig was uit de opbrengst van het daadwerkelijke aandelenverkoop van de vennootschappen. Sievinger kon natuurlijk op ieder moment betaald worden voor zijn diensten. In ieder geval blijkt het dossier dat Arends over aanzienlijke contanten beschikte in die periode. Bijvoorbeeld, enkele maanden daarvoor, in november 2015, neemt ze in Miami $34.000 op. En daarnaast is Arends altijd 3 keer weer met contanten voor haar niet helemaal legale loterijen. Dat er op die dag, 21 januari 2016, contact is geweest tussen Arends, Roga en Castano Henoa, dat is de vrouw van Sievinger,
wordt overigens verankerd, dus ondersteund, de overige bewijsmiddelen in het dossier. Er hebben namelijk op die dag aantoonbaar diverse telefonische contacten plaatsgevonden tussen deze personen. Tussen Arends en Roga. Maar dat niet alleen. Ook vindt er op die dag telefonisch contact plaats tussen Arends en de vrouw van verdachte Sievinger. Precies op die tijdstippen waarover Roga eerder verklaarde het geld te hebben weggebracht naar die woning. En voor duidelijkheid, deze bevindingen van de telefoongegevens zijn onderzocht na de initiële verklaring van Roga. De verklaring van Roga wordt dus bevestigd en vindt ondersteuning door de telefoongegevens in het dossier. Maar als alles aan Arends wordt voorgelegd en zij wordt hiermee geconfronteerd, geeft zo'n enkel verklaring dat het vals is. Een totale fantasie. Arends geeft geen enkele verklaring of uitleg over deze bevindingen, inclusief alle telefonische contacten die hebben plaatsgevonden die dag. De vrouw van Sevinger verklaart op 28 mei 2021 tijdens een verhoor dat Roga inderdaad bij haar is geweest. Alleen, dit zou zijn voor het ophalen van loodjes die zij in het buitenland had gekocht op verzoek van Arends. Zoals eerder genoemd lijkt het niet logisch, omdat Arends vlak hiervoor zelf ook in de Verenigde Staten was, Miami, om naar eigen zeggen loodjes te kopen. Waarom moest dan de vrouw van Sevinger dan loodjes voor haar meenemen? Ook hebben wij geen enkel bewijs kunnen vinden dat er door de vrouw van Sievinger loodjes zijn gekocht. De verklaringen die Roga aflegt bij zowel de Landsrecherche als de rechtercommissaris vindt dus ondersteuning in het dossier. Roga belast zichzelf ook om deze verklaring. Waarom? Het vervoeren van zulke grote hoeveelheden cash is al snel witwassen. En dan laten wij nog buiten beschouwing de schaamteloze berichten die over Roga zijn geplaatst in de media in de aanloop van dit proces. Roga heeft met haar verklaring dus weinig te winnen. En dit maakt haar verklaring in de ogen van het OM alleen maar meer betrouwbaar. Al met al vinden wij de verklaring van Roga geloofwaardig en betrouwbaar. De verklaring dat zijn envelop met een aanzienlijke hoeveelheid contant geld naar de woning heeft gebracht van Sievinger in opdracht van Arends. Dat de advocaten niet de moeite hebben genomen gebruik te maken van hun recht Roga te ondervragen, komt volledig voor hun rekening. Maar dat doet niets af aan het feit dat de verklaring van Roga gebruikt kan worden als bewijsmiddel. Dan ga ik verder met de giften en donaties van Suzebeek. Het staat niet ter discussie dat Sievinger wist dat de giften rondom de verbouwing van zijn woning werden gedaan door Suzebeek. Gezien het soort giften is het ook aannemelijk dat Sievinger om deze giften heeft gevraagd. Het betreft namelijk verbouwing aan zijn woning. Het is logisch dat het initiatief voor deze verbouwing dan vanuit Sievinger zelf komt. Sievinger ontkent deze giften als zodanig ook niet. Hij verklaart enkel dat deze giften zijn terugbetaald, zonder onderbouwing of enige bewijs te geven voor deze terugbetaling. Tot de dag van vandaag. Voor de gymapparatuur aangetroffen in de woning van Sievinger is de verklaring weer wat anders. Let op. Suzebeek verklaart hierover dat hij samen met Sievinger een Vectra gymmachine, een apparaat van ongeveer 23.000 florien, had uitgekozen in de Verenigde Staten. Suzebeek heeft ook voor deze apparaat betaald. Maar de afmetingen van het apparaat waren te groot voor de woning van Suzebeek. Daarom is toen besloten om het apparaat in de woning van Sievinger te plaatsen. Maar deze beslissing is wel vrij snel gemaakt. Waarom? Dit apparaat is direct afgeleverd bij de woning van Sievinger. Het is nooit in de buurt van de woning van Suzebeek geweest. Edelachtbaren, wij zullen volstaan met de opmerking dat wij dit een niet echt geloofwaardig verhaal vinden. Opvallend is dat Sievinger en Suzebeek verschillende verhalen vertellen over hoe de betalingen, dus de giften, zijn verlopen voor de overige verbouwingen. Bijvoorbeeld de betaling bij Fantastic Gardens. Een totaalbedrag van iets meer dan 25.000 florien. Eerst zegt Sievinger dit geldbedrag zelf contant betaald te hebben. Letterlijk zegt hij, ik heb zelf bij Fantastic Gardens betaald. En ik heb deze offerte contant betaald. Maar wanneer hij dus, Sievinger, wordt geconfronteerd met diverse checks van Pats Development, een bedrijf behorend aan Suzebeek, richting Fantastic Gardens,
wordt het verhaal opeens anders. Na deze confrontatie verklaart Sievinger dat hij aan Suzebeek contant geld heeft meegegeven om te gaan betalen bij Fantastic Gardens. Maar dat is weer een heel ander verhaal. En dat verklaart ook niet waarom er checks zijn uitgeschreven door Pats Development. Suzebeek verklaart in zijn verhoor, voordat hij met de bovenstaande bevindingen wordt geconfronteerd, dat hij ooit wel eens envelopjes voor Sievinger wegbracht. Dit omdat Sievinger het veel te druk had. Suzebeek verklaart expliciet dat dit steeds op deze manier zou gaan. Betalingen die hij deed voor Sievinger. Sievinger geeft aan hem, Suzebeek, contant geld. En Suzebeek gaat vervolgens op pad voor Sievinger om te betalen. Met het geld dus van Sievinger. Dit is dus zonder een twijfel in strijd met de bevindingen van het dossier. In strijd met de waarheid. Want de betalingen zijn juist verlopen via de bedrijven van Suzebeek. Verdachte Sievinger en Suzebeek zitten hier te liegen. Wij hebben hier geen ander woord voor. Aantoonbaar te liegen. Als de bevindingen uit het dossier wordt voorgehouden, gaan ze het verhaal weer aanpassen. Als er opnieuw andere bevindingen worden voorgehouden, bevindingen die hun nieuwe, aangepaste verhaal tegenspreken, verdraaien ze hun verhaal opnieuw. Leugen op leugen worden op elkaar gestapeld. Daarna doen verdachten Sievinger en Suzebeek misschien wel het meest verstandige. Ze zijn het allemaal vergeten. Suzebeek zegt, ik kan me allemaal niet meer herinneren. Hij moet even gaan zoeken in zijn papieren. Sievinger wil dan niks meer verklaren. Hij geeft aan dat hij later met een financieel rapport komt waar de uitleg zal staan. Verdachten gaan dus terug naar de tekentafel om een beter verhaal te verzinnen. En tot op de dag van vandaag hebben deze verdachten geen uitleg willen of kunnen geven met betrekking tot terugbetaling. Dat vinden wij veelzeggend. We hebben de giften van Suzebeek aan Sievinger op een rijtje gezet in het requisitor. En het betreft een betaalbedrag van iets meer dan 72.000 florien. Als gezegd, de Landsrecherche heeft deze betalingen nergens kunnen terugvinden. Er zijn ook geen kwitanties van deze betalingen. En ondanks het feit dat verdachten steeds hebben aangegeven dat er bewijzen zijn voor deze terugbetalingen, hebben zij dus tot de dag van vandaag nagelaten iets te overleggen. Ook in het financiële rapport overlegd namens Sievinger staat hier helemaal niks over. Bewijzen van terugbetalingen die bijzonder ontlastend voor verdachten zouden kunnen zijn. Naar het waarom kunnen we alleen maar gissen. Dan ga ik verder met de donaties aan de stichting FCB. Om te beginnen met Harms. Sievinger verklaarde op zitting dat hij geen idee had dat Harms hem diverse aanzienlijke campagnedonaties heeft gedaan. Dit lijkt ons op zachts gezegd heel sterk. Alleen al door het simpele feit dat Harms is nagebeld namens Sievinger met het verzoek nog meer donaties te doen. Dit valt niet echt te rijmen met een anonieme donateur. Daarbij, de donaties waren dermate groot van omvang dat Sievinger wel op de hoogte moest zijn. Voor het jaar waar deze donaties zijn gedaan, het gaat om 2013, zijn deze donaties goed voor bijna een kwart van alle donaties die Sievinger heeft gevangen. Het gaat gezegd om een totaalbedrag van 92.500 florien. Daarbij, Harms en Sievinger zijn ook goede bekenden van elkaar. Harms en Sievinger kennen elkaar maar liefst al 30 jaar. Harms en Sievinger hebben ook samengewerkt en Harms benadrukt dat zij, Harms en Sievinger dus, ook regelmatig vergaderden. Harms was naar eigen zeggen ook een vaak, misschien ook wel graag, geziene gast op het bestuurskantoor van Sievinger. Sievinger was daarbij ook op de hoogte, want Harms zich bezig hield met het ontwikkelen van vastgoed. Dan is het toch volledig ongeloofwaardig dat Sievinger niet op de hoogte was van de donaties die ik net heb genoemd. Zeker nu deze donaties binnenkwamen midden in precies dezelfde periode dat er onderhandelingen plaatsvonden voor erfpachtterreinen van Harms en zijn bedrijven. Het Openbaar Ministerie is daarbij van oordeel dat de diverse donaties gedaan door Harms hebben plaatsgevonden in nauwe en bewuste samenwerking met in ieder geval zijn zonen of zoon. Van gedachte Harms verklaart dat zij, Harms zelf dus en zijn zonen, een gezamenlijk beleid hadden als het ging om politieke donaties.
Het lijkt wat ons betreft een sterke indicatie dat op dit gebied donaties een onderlinge afstemming was en ook daadwerkelijk een coördinatie plaatsvond en heeft plaatsgevonden. Dan de giften gedaan door Pristine Estates. Hierna zal ik het Pristine noemen. Namens of door Pristine worden diverse giften en donaties gedaan aan Zievingen. Wie of wat is Pristine? Pristine is de exploitant van het Holiday Inn Hotel bij Palm Beach. De giften zullen wij voor het overzicht opsplitsen in de giften in de vorm van donatie aan de stichting en de gift in de vorm van betalen van een verjaardagsfeest voor de dochter van verdachte Zievinger begin 2012 in, u raadt het al, het Holiday Inn Hotel. Lobenstein, eigenaar van Pristine, is een goede bekende van Zievinger. Zij gaan ook op enige regelmatige basis met elkaar uit eten. Bij de rechtercommissaris verklaart Lobenstein uitgebreid over het betalen van een deel van een verjaardagsfeest voor de dochter van Zievinger. Waarbij is het de vraag wie daadwerkelijk heeft geprofiteerd van dit verjaardagscadeau. Waarom? Pristine betaalt voor bijna $8.000 op een rekening van iets meer dan $10.000 betaling voor Premium Brands alcohol. De dochter van Zievinger werd op die dag 15 jaar, maar dit geheel terzijde. Daarnaast zijn er dus nog donaties aan de stichting FCB. Het overgrote deel van deze giften aan de stichting vindt allemaal plaats in september van 2017. Het gaat in totaal om 40.000 florien. En dit is precies dezelfde periode waar de onderhandelingen plaatsvinden over een hele belangrijke wijziging ingediend door Pristine voor het Holiday Inn Hotel bij minister Zievinger. En van deze giften is Zievinger naar eigen zegt dus helemaal niks. Ik som even op. Gezien het feit dat Lobenstein, eigenaar van Pristine, aangeeft een goede relatie te hebben met Zievinger. Zievinger ook actief betrokken was bij de onderhandelingen met Pristine. En 3, de omvang van deze donaties, 30% van alle donaties die Zievinger heeft ontvangen in 2017, is het volstrekt ongeloofwaardig dat Zievinger geen kennis had van deze verschillende donaties en dienstgever. Dan laten we nog bij het feit dat delen van het DIP-dossier van Pristine zijn aangetroffen in de woning van Zievinger tijdens een onderzoeking op 2 oktober 2019. En het bedrag wat is betaald voor het verjaardagsfeest, bijna $8.000, is het ook ongeloofwaardig dat Zievinger deze gift nooit is opgevallen. Tegenover zijn salaris als minister is het een substantieel deel van zijn netto jaarinkomen. Zievinger verklaart zelf 15.000 florien netto per maand te verdienen als minister. En het feit dat iemand dan voor jou een rekening oppakt van $8.000, dat zie je echt niet zomaar over het hoofd. We hebben een overzicht gemaakt van verschillende donaties gedaan aan de stichting FCB. Dan komen we uit bij de tegenprestatie. Nu kunnen we vaststellen dat Zievinger als ambtenaar gift heeft aangenomen of heeft gevraagd, is de volgende vraag. Of Zievinger als ambtenaar, minister, wist of redelijkerwijs vermoedde dat deze gift aan hem werden gedaan om hem als ambtenaar iets te laten doen of na te laten. Of wat in het verleden nog was. Als eerder gezegd is het niet vereist dat deze giften een beoogde handeling of het nalaten ook daadwerkelijk is gevolgd. Gezien de omvang, timing, aard van de giften twijfelen wij hier totaal niet aan. Maar het doel van de giften, het oogmerk, heeft zich ook daadwerkelijk geëffectueerd. De gevers, de actieve omkopers, hebben ook gekregen wat zij beoogden. Dan iets algemeens. Over de tegenprestatie in de vorm van een voorkeursbehandeling. In het verleden werd aangenomen dat de gift verband moest houden met een min of meer concrete tegenprestatie. In meer recente rechtspraak heeft de Hoge Raad geoordeeld dat het artikel, het gaat natuurlijk om de tegenhanger in het Nederlandse wetboek, niet alleen ziet op een situatie dat er direct verband bestaat tussen de gift enerzijds en een concrete tegenprestatie anderzijds, maar dat ook het doen van giften of beloften aan een ambtenaar, om daarmee in relatie met die ambtenaar te laten ontstaan of te onderhouden, daar ook onder vallen. Dit dus met het doel een voorkeursbehandeling te krijgen. Of vastgesteld kan worden dat de giften zijn gedaan om een voorkeursbehandeling daadwerkelijk ook te krijgen,
zal mede afhangen van de omvang, de aard en de frequentie van de giften. Ook de positie van de ambtenaar is daarbij relevant. En de positie die de ambtenaar inneemt binnen het overheidsorgaan. Wat betreft deze voorkeursbehandeling. Het is niet zo dat alle vrienden en bekenden van Sevinger bij hem aanschoven op het bestuurskantoor. Maar het waren wel steeds de personen die giften hadden gedaan die bij hem mochten aanschuiven. Wiens aanvraag een warme, maar dwingende begeleiding kregen van de minister richting de DIP. En er waren steeds deze partijen die binnen enkele dagen een beslissing kregen van de minister op hun aanvragen. Het waren ook steeds deze partijen voor wie niet de voorgeschreven normale gebruikelijke route werd gevolgd. De open door policy van de minister waar hij over spreekt was er slechts voor een kleine groep mensen weggelegd. En zo ieder ook ter zitting ter sprake gebracht. Maar het staat voor het Openbaar Ministerie vast dat de route van Sevinger naar de DIP voor de aanvragen duidelijk een voorkeursbehandeling betreft. Wij zullen nu per zaakdossier de beoogde tegenprestatie dan wel voorkeursbehandeling nalopen. Misschien is dit wel een goed moment om even te pauzeren. Het is 11 uur. We zijn een uurtje bezig. Hoe lang heeft u ongeveer nog nodig, denkt u, om tot een afronding te komen? Ik schat een klein uurtje. Goed. Dan zullen we nu tot, laten we zeggen, 11:45 schorsen. En dan kunt u de zaak afronden. Ja, dat is goed. Ja? Dank u.